Sup jongens, welkom. Hallo. Boy, ik ben net op mijn microfoon. Maar hoi jongens, welkom. Welkom bij weer een night livestream. Night video. Ik weet ja, jongens. Welkom. Welkom. Jongens, ik heb wat leuks te vertellen. Je malleer. Ten eerste, het is warm. Nee jongens, het is stiekem koudboeten. Maar ten tweede jongens, ik ben gevaccineerd. Dus ik ga nou bij de meesten die gevaccineerd binnen. Ik ben cool. Nee, grapje. Grapje. Maar we gaan weer lekker beginnen met Roblox. En ik zeg je lekker Matten in de chat. En Matten, volgens mij hier staat een mapje opgestuurd. Ik zeg het op mijn eerste story. Ja, ik ben gevaccineerd, jongens. Het is echt heel random going, by the way. Het is echt heel, zeg maar, uit het niks kwam het. Uit het niks, en gewoon. Dus, maar ik ben nou gevaccineerd en ik moet op jouw weekend weer het hadden. Dus ik ben blij. Dus jongens, je kunnen mij weer knuffelen. Maar jongens, wij gaan lekker een Roblox mapje van. Wij gaan lekker een Roblox mapje van. En de eerste, ik heb 3 steen. Ik heb 3 mapjes steen. En Jim kind als je maaien van. Ik heb mijn profiel op Roblox. Die zit in de chat. Dit is echt moeilijk, jongens. Dit ben de bijwerkingen, nee, grapje. Maar de code, mijn profiel die zit bij de Roblox. Dus jongens, wij gaan het eerste gaan wij flikker spelen. Ik weet niet wat het speeltje is. Maar Matten die het stuurt. Dus we gaan spelen. En voor de meesten die mij willen van, ga gezellig mij van. Dat is echt heel gezellig als mij is van. Dus we gaan zien. Have the great chance to get twin or muffin man. Ja, maar ik wil net een muffin man wezen. Oké, jongens. De mystiek die zit aardig loert. Die zit goed loert, jongens. Dus dat, wij gaan beginnen. Ik weet niet welke. We zitten een beetje te loert. Zo, dit is beter. Oké, jongens, wij gaan hierheen. Wij gaan de metro in. Wij zitten in de queue. Ik ken helaas al net maar misschien zijn we 10 vol. Oh. Hoi Mutten. Mutten is er ook weer. Mutten, welkom. We zitten nou in de queue, jongens. We zitten in de queue. En we gaan zien hoe en wat en waar. We gaan zien. Helaas hebben we geen bubs. Oh jawel, we hebben wel een bubs. Die laat daar. Voor de microfoon. Oh. Ik wil house. Ik denk dat ik house wel leuk vind. House vind ik wel leuk. Is het net een beetje hetzelfde als die bananen iets? Maar dan... sa. Ik wil echt house. Wat doe je hem gemeen? Waiting for players to load. Oh, er is een player die iemand nog laat. Nice! Subby? Nee, naar beneden. Thanks, Mutten. Voor de follow, thank you. Voor de follow, voor de ding. Voor de abonnee. Voor de follow, ik ben Twitch fan. Jongens. Oh ja, ik heb hier zo'n wegwerpcamera. Die neem ik mooi. Nou, iets wat wij straks kunnen dan. Oh. Jongens, we moeten nog even nog een seconde wachten. Want er is een player die kan het laden. Een player die kan het laden, helaas. Die wil net laden, die kan het laden. Ik heb geen idee, maar die wil gewoon net laden. Starting. Oh, werd 23 seconden. Geen probleem. Ik zit er net in. Oh. Misschien de volgende ronde wel Matten. We hebben Mutten en Matten. Mutten en Matten. We hebben Mutten en Matten. Jongens, maak ik hem heel sad story. Nee, sad story. Net sad story. Ik heb mijn Juwet, mijn traducatie. Prikt in mijn neer. Prikt shitten. Oh. Wat doen we? Wat doen we? Nee, waarom ben ik met een murderer? You're the leader of the evil team. Find the rest of your team and do not let any survivor leave alone. Waarom ben ik nou met een murderer? Oké. Kill a player at night. Nice. And welcome to Flickr. Oeh. Oh ja, ik heb wel echt een sexy outfit on, jongens. Hello, I want a muffin. There's a good and bad side. Your goal is to eliminate the other side. Oh nee.
Al zwom. Nee, ik heb nog net zwom. Nee. When the lights flicker, some of you will fall. Good luck, you need it. Oeh. Be a survivor, need some muffins. Oké, dat is muffins, hè, snorig. Time passes by. Oh, time passes by. Ik ben een evil team. Hopelijk. Flik, flik, flik. Niemand die get ek voort of zo. Ik kan nou iemand kiezen die killed is. Ben ik nou echt deer? Oh nee, ik ben al net deer. Ik ben al net deer. Something is happening. Is gone silent. Oh nee. Oh nee. Flik, flik, flik. Oh nee. Flik, flik. Oh nee. Power restored. Ik denk dat Sam... Peter Penguin died from the murderer. Oh nee, they were killed and laid on the welcome desk. Oh nee. We couldn't find Peter Penguin's journal. Died from mysterious circumstances. Oh, ik fijn. They were turned into one of the murder-filled experiments. Oh, ik fijn. Die from mysterious circumstances. Ja, mooie holle is dit. Wauw. Yeah. They were beheaded for science. Oh nee. We couldn't find Elizabeth's journal. Wauw. Ik denk dat Oscar die jet bij mij. Discuss who may be evil. Ja, ik denk dat Sam die jet bij mij. Ik denk dat Strawberry is echt net een die jet bij mij. Die jet net bij me. Maar ik weet het net. Het is echt... Ik heb gewoon een Engelse sprek dus. Ik kan echt net Engels praten. Ik kan het wel. Best ik jet. Oh. Oh. Oh, maybe evil. Nam, nam, nam. Jullie houden jet bij mij. Dus ik mat eigenlijk iemand hè, die net bij me jet. En ik denk dat het Seth is of Katie. Oh. Please submit a vote. Kunnen we hier voten? Ik denk dat het Sam is. Sam, ik give a die. Sorry. Sorry, Sam. Sorry, man. Ik ben wel echt mooi keel. Ik vind mijn keel haast is wel echt heel mooi. Ik vind mijn keel haast is... Sam heeft een oh, Sam heeft denk ik nog de meeste votes. Oh nee, arme Sam. Oh. I was spy. KB was sisters spy. Wat geven we hier? Pizza is fun. Thanks. Submit. Ik ga hem naar Julio hier. Julio die denkt echt van, oh, ik heb een note. Thanks. He died. Yes, Julio uit de pizza ding kregen van mij. Power disconnected. Ik denk dat Color Raper. Color Raper. Die ga ik eens even heel... Dan moet ik 8 minuten in het Engels praten met mijn leraar. Maar dat is dus toch wel leuk, Marije. Ik ga voor Color Raper. Something is happening. Word ik killed? Nee. It's gone silent. Oh nee. Flik, flik, flik. Oh nee. He died.
Woe. Ik zei gewoon helemaal niks, want ze denken dat ik een noob ben. Dat is echt wel een goed idee. Skolo. Died from the murderer. Ja, oeps. Oeps. They were beheaded for science. Oh no. I'm a clown. I will kill someone. Wow. Wow. Journal. I'm sexy. Thanks. Dat wordt hem. Mijn journal, save yes! Ik denk ik Katie, want ik ben waarschijnlijk de enige murderer. Dus ik denk dat het Katie is. Is dit Russian roulette of something? I don't know, man. Ik zeg gewoon de hele tijd niks. Dat is mijn doel. Mijn doel is gewoon... We want to move in. Ik ben ook gewoon... Ik ben een noob. Ik ben een noob. Ik zeg gewoon helemaal niks. Ik denk ik Seth Ruud stem. Seth? Maar ik denk de hele tijd dat Seth bij mij jet. Maar ik ga Seth eruit... Seth? Ik doe die eruit. Sorry, mijn jong. Maar dat bad. Please met een mod. Oh. Er zijn meer van het evil team. Ja, wie dan? Ja, maar Seth is zeker de hele tijd bij. Dus ik denk... Nee, Katie wat dan. Katie. Het wordt Katie dan. Het wordt Katie. Het wordt Katie. Oh, ik word eruit stemd. Ja, maar... Oh. Ik ben al een geest. Jongens, ik ben een geest. I'm sexy, thanks! Dit vind ik mooi. Oké, dan ben ik een geest. Oké, we beginnen shit. We beginnen shit hoe ze verder gaan. We beginnen shit. Was nog ik ben zus, omdat ik noob ben. Dat is altijd leuk. Ik ben er gewoon uitstemd. I got one. Oh. Oh. Oh, flik, flik, flik. Oh. Nou, wie get the deer? Wie get the deer? Wie get the deer? Do someone want one? Oh. Oh. Wie get the deer? Maar wie get the deer dan? Gaat niemand, get iemand deer? Something is happening. Oh jawel, wie is nou Digong? Is iemand die? Dankjewel, Matten erbij voor de ding. Voor de abonnee. Thanks! Oh, wie is nou dit dan? Niemand. I dead. Oh, ze weer nog steeds. Oh, I'm not. Oh. Jongens. Nobody died last night. Oh. Oh. I thought I died. Magie nam nam nam. Niks nam nam nam. Ik ben... Discuss who may be evil. Dit is... Ik ben wel echt een mooi zweefpopje dit. Ik ben echt mooi zwevend, jongens. Wauw. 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 Oké. I think there's a witch, scout, assassin or dark. Wauw. Ja, dat denk ik ook, ja. Ik denk ook dat iemand... dark betik ik. Oh. I know you're safe, though. Oh. Wel echt een mooi zwevend popje. Ik ben nou wacht in. Dark Pacific. Guys, look. Wat ziet je dan? Oh, wat? Hey, lol. Oh. Kun je hem weer naar beneden? Nee. Where are we voting? Oh, huh? Oh, wat? Kun je erheen? Kun je iets zien? Nee, ik kun je niks zien. Oh, wauw. Wauw.
Dit zit... Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, wat leuk! Ja, Lars, wat leuk! Survivor. Oh. Oh. De strawberry is AFK. Strawberry, dat is wel een beetje sus, hè? Oscar is nou echt de. Time passes by. Dus hoe rijden we in Shin? Wat is je interessant? Is je niks interessants? Flik, flik, flik. Niks flik, flik, flik. Yo. Yo, man. How you doing? Oh. Ik ben wat Shin en dan... Oh. Katie is wel echt een beetje susje, hè? Katie is al de hele tijd hidden wereld erin. Maar ik ben nog steeds maar 4 personen, toch? Ja. Maar 5. What are your roles? Oh. Oh. I'm Muffin Man. Oh. No! Strawberry is echt nou de... I'm back! Strawberry is dead. Oh. F. Oh. Strawberry died from the assassin. We had it for science. Ik ga even een F sturen. F. Even dit. Oh. Oh. Dit is echt... Komen we ooit nog achter wie de murderer is? Denk ik, nee, hè? Zullen we het spannend houden? Found the journal. GG. Ze deden wat ons. GG. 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 Dus even Shin. Wie nou de moordenaar is, hè? Discuss will maybe evil. Het is Katie. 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 Die op mij loopt. Het is Katie. It is what it is. It is anyway. Oh, Marius? Marius! Oh. Anyway, tags. We weten het nog steeds net. We wachten gewoon. Thank you for muffin. Ik wil echt een muffin. Ik wil echt een muffin. Ja, ik gewoon de hele tijd geen muffin. Wat is dit? Dit is gewoon... We wachten gewoon wie de moordenaar is. Oh. Het is Marius en Katie, sowieso. Dan. Denk ik. Denk ik. Maar ik kan het fouten. Oh, nee, ik kan het fouten. Omdat ik daar ben. Ik ben gewoon daar. Dat vind je het leuk? Oké, we gaan Shin. Wie heeft een fout? Chat. Doe chat. You there. You there. You there. You there. Nou jongens, ik vind het wel helemaal prima best. Helaas komen we er dus net achter wie de moordenaar is. Denk ik. Denk ik. Denk ik. Power disconnected. We zitten nog met 3 meisjes, dus we matten het even Shin. You can hear commotion around you. Is you a killer? Ja, ik heb geen idee. What's your role? What's your role? Yeah, what's your role? I don't know. I'm medic. Oh. Not real. I'm a medic.
Jongens. Jongens. We komen er helaas net achter wie de moordenaar is. Dus wij gaan, jongens, helaas het speeltje afsluiten. Want ons wordt het echt nog veel te lang. En na deze mooie murder mystery gaan wij naar een pretpark. Jongens, de pretpark maar wij hier. Dus ik dacht, jongens, wij gaan gezellig machinaal naar een pretpark. Want wie wil nou net naar een pretpark? Ik wist mami is, net mami is. We gaan naar Thrill Island. En voor de meesten die mij willen doen, het linkje zit daar. Het linkje zit daar, ja, in de chat. Het zit boven mijn profiel. En dan kun je joinen waar ik ben. Dan kun je joinen. Dus ik zou zeggen, kom door gezellig mee. Ik moet even een slokje drinken. En die hebben alle rides. En Master Shin. Wauw. Wauw, jongens. Wauw. Thrill Island. Kunnen we erin? Ik heb geen idee. Gaan we erin? We gaan naar een pretpark, jongens. Yes. Oh. Wauw. Misschien mijn holle die beweegt mooi, hè? Huh? Mijn holle beweegt mooi. Dat is op zich wel grappig. Mijn holle beweegt gewoon mooi. Misschien. Dit is wel grappig. Ja, ik kan draaien. Yes. We gaan naar een pretpark, jongens. Want een pretpark binnen leuk. We zien al die meeskieren. We gaan naar een Wild Realm, Port Dragon of Thrill Town. Zullen we naar Thrill Town gaan, jongens? We gaan naar Thrill Town. We gaan naar Thrill Town. En dan gaan wij erin. Oh. Oh. Er zit een beetje de Grand Pizzeria. Nee, we gaan naar de pizzeria. Being built. Maar we hebben hier. We gaan hier, heeft alle attracties. Mission Mainframe, jongens. Go here. We gaan naar Mission Mainframe. Nou, Mission Mainframe. Haha, ik ben sneller. Yes. Oh. Oh, ik kan al in de ride. Oh, ik ben er al in. Nice. Oh, dan wil ik wel wat loerder. Oeh, we zijn in... Zit er al in de achtbaan? Zit hij in de achtbaan? Oh, nee. Nee, we zitten al in de achtbaan. Oké. Geef me, jongens. Hoei. Oh, we gaan daarheen. Oh, wauw. Jongens. The enemy knows we're here. Oh, nee. The shield should hold the view of this mission. Oh, nee. Oh, nee. Keep navigating around the station. Oh. We'll locate the main range soon enough. Oh, nee. Dit is wel echt een spannende achtbaan, jongens. Nieuw. Nieuw. Ik ga omheen. Ah, ik ben in de war. Oké, we gaan weer. Oh nee, we shit and help. Wait, getting some readings. Oh nee. There's major sort of energy around here. Het ziet er echt mooi uit, man. Voor Roblox? Vind ik netjes. Oh. Nieuw. Mainframe have been located. Fire at will. Uh-oh. No, get out before the place blows. Oh nee. Wee! Zou dit maar in echt zijn gebeuren, wist hoor. In een echte achtbaan zijn Walibi. Hold on, we're transporting you home. Oh, wat? Welcome back, crew. Oh. Because your bravery which cribbed the mainframe. Oh. The evil plans has been destroyed. Mission accomplished. Wauw. Wie dit? De... Ik ken de kruid. Ken kruid. Yes! Wauw. Dit wie al de eerste ride. Wauw. Wauw.
Wauw. Ik dacht ik ging direct in de wachtrij, maar nee hè. Ik dacht ik eerst lekker in de wachtrij wissel, was hoe het normaal dost. Maar nee. Oh wauw. Ik heb echt zelf machinaal hier. Ik kom dan meer misschien in de wachtrij dan dat ik wend ben. Mission mainframe. Nee, ik weet nee. Nee, net ook. Random gluon, oké. Die is wel lekker druk hier. Ik hoop net dat het zei dat ik echt maar prepper ga. Huh? Hoi Patrick nog, welkom bij deze livestream. Wauw. Jongens, we gaan naar een oren attractie. Want er binnen meer volgens mij. Yes! Mission mainframe. Dan gaan we naar de volgende attractie, jongens. We gaan naar de volgende attractie. Cat's Eye. Hoi vrouwtje, vrouwtje. Doe mooi gezellig met mij. Mooi Roblox. Wauw. Dan is die meestal in stil. Troorinnen. Ja, troorinnen. Wauw. Dit zit er wel echt... Ik zeg Cat's Eye. Jongens, we gaan erin. Cat's Eye. You want to get in line for Cat's Eye? Ja. Oh, ik zit al in een karken. Yeah, Patrick is mooi. Woo! They said there's an ancient treasure laid to rest here. Oh, the writing says it calls the Cat's Eye. Oh. Better get my... No, zo. I do not like the way this place feels. Sorry, brute. Ik kijk net. It's giving me the creeps. Oh nee. Oh nee. Was een Tower of Hell dwaan? Misschien ging dan echt wel maar dwaan. Dat wil ik misschien wel, ja. Oeh, dat is mijn gedachten lezen. We zitten eerst in een achtbaan. We kunnen alle attracties doen. Dat mooi weer. I feel we're on the right path. I'm sure we'll find it soon. Everyone, watch out! Oh nee. Got dangerous conditions ahead. Oh nee. Oh nee. You've been warned. Oh nee. Oh nee. Wee! Oh, dit ziet er wel echt weer heel cool uit. Oh. Op even op een kop. Ik heb geen idee. Wee! Oh. Wee! Het ziet er wel echt heel mooi uit weer. Was Nike, jongens, een pretpark in de Roblox. Wauw. Dankjewel vrouwtje voor abonnee weer. Oeh. Ziet er mooi uit. Wauw. Reden Eging, wauw. Mijn username die zit in het linkje daarboven. Dan kies mij gewoon joinen. Zonder vrienden maar bij te wezen. En we gaan naar beneden. Oei. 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 En ik ga omheen. Oeh. Oeh. Oké. We gaan beginnen. Hij reed op iets vast. Help. Help. Oeh. En we gaan omheen. Look, they're back. Oh, we zijn terug, jongens. Excellent news. Heard you're okay at the Cat's Eye. Ooh. Wonderful work. Now get some rest. Oeh. Gezellig, vrouwtje. Yes, ik kan geld krijgen. Yeah. Woo. We rennen. We gaan naar Shin. Exit only. Kijk je doorheen en springen? Ja. Wauw. Het ziet er wel echt heel mooi uit. Krijg ik een katkippie? Zo'n katkippie? Nee. Nee. Wauw. Dit ziet er wel echt prachtig uit. Dun, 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 dun. Jongens, we gaan naar de volgende attractie. Boundless Minds. Ziet er wel echt interessant uit. We gaan naar de Boundless Minds.
Boundless Minds. Oh. We gaan erin. Als ons nou start is, dan ken ik maar dan als was. Maar users, nee, dan kies mij gewoon volgen. Zonder dat vrienden maar mij wist. Kies mij gewoon volgen in Roblox. Dat is geweldig. Oh. You want to get in line for the Boundless Minds. Oh, nou zit ik wel echt in de rij. Oh. Deze rij is nog wel aardig lang. Nou jongens, we gaan even lekker in de wachtrij wachten. Dat mag toch altijd wel. In een pretpark. We gaan... Matten is er ook al gezellig, Matten. Wij gaan wachten. Hi, hoi Matten. Yes. Het intro. Het intro. Huh? Oh, dat is wel vet. Dan ga je naar beneden. Hoe dan? Matten gewoon even wachten op een skarken. Vrouwtje, dan kies maar mijn maat, want zonder dat ze vriend maar mee bezig. Dan hoeft mij alleen maar te volgen. Dat is lekker makkelijk. We wachten op een skarken. Yeah. Aha. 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 Mijn popje van mijn Roblox zonder beweegt. Aha. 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 Waarom staat hij no? Aha. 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 Het ziet er echt dom uit eigenlijk. Ik ben onderwijs. Gezellig. Dun, dun, dun. Ik ben... Oh, ze zijn alweer terug. We zijn alweer terug. We zijn alweer terug! Ik ben onderwijs. Welke atras die... de mines. Ik ben de mines. Oh, we waren erin. Gezellig. Oh, ik zit naast de Matten. Wat gezellig. Gezellig. Alright, miner, we're sending you deep down. Uh-oh. Things are a bit bumpy. Oh. Well. It shouldn't be too dangerous. Oh, wee! Oh, free fall. Oh. Go back up! We got trouble below. Oh. I spoke too soon. Oh. We're pulling you up now. Oh nee, wee! Oh. Uh-oh. The explosion has damaged the lift. Oh nee. We had emergency crew on the job. Oh nee, jongens. Oh nee. Oh nee. Wee! Je hebt nog een chipper. Nee? Wauw, mooi diamant. Hang on, I'm detecting this trace rumble. Oh nee. Get him out now! Oh nee. Wee! Nee, geen wee. Jawel. Wee! Glad you safe. Ja, ik ben kijk in Holle, maar thanks. Zie je? Oh, oké. Oh, oké. Wie dit het maar? Oh, oké. Nou rennen we terug. Ja. We gaan. Kunnen we verder? Ja, we kunnen verder. Dan gaan wij. We gaan naar de volgende attractiedek zitten. Is dit de uitgang? Dit is de uitgang. Jongens, we gaan naar de volgende attractie. De Swampy. We gaan naar Swampy. Swampy is geweldig. Yes. We gaan in Swampy. De kinderrides moeten echt worden dwaan, hè? Swampy. De kinderrides, die moeten we echt dwaan, jongens. Als het niet een pretpark is, dan was het net de heftige attracties dan, jongens. Neem het van mij, jongen. Door echt altijd de kinderrides. De bannerrides. Want dat is nou het beste dat ik in een bannerride zitten. Want we stiekem ik nou ban. Dat is toch geweldig. We gaan in Swampy. In Swampy. Swampy ziet er wel echt prachtig uit. Swampy is wel echt prachtig. Ja, shit. Ik heb mijn skateboard. Ik neem mijn skateboard maar naar het pretpark, jongens. Wat doe jij nou naar het pretpark? Ik neem mijn skateboard maar.
Ik zit wel echt mooi op een bregen. Oh. Zit bij iemand in de ride? Nee! Patrick, mijn beest! Oh, die zit daar. Ik zit hier bij Matt en Patrick. Dit is wel echt... Ik ben alleen nog gezet, maar vreemde mensen. Oh, daar gaan we. Give me je swampy! Yeah, wee! Oh. Kijk, is te volle lol bij het. Yes! Wee! Wee! Oh. Omheen! Wee! En naar beneden. Wauw. Wauw. Ik zit in een karken. Patrick, ik ben hier. Ik zit in een karken. Wee! Dan gaan we voren. Wauw. Wauw, prachtig. Dit is echt prachtig, man. Wauw. Wauw. Wee! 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 Wat domme. Ja, we gaan naar pretpark in Roblox. Ja, leuk man. Gezellig. Ja, wee! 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 Wauw. Wie is het roetje al? Dit wie het roetje. Dit wie het roetje, jongens. Dit is wel sad. Ik dacht... Mag ik eruit? Mag ik eruit? Mag ik eruit? Yeah! Woo! Jongens, we gaan naar de volgende ride. En dat is... We gaan naar Shift Back. Shift Back. We gaan naar Shift Back. Yeah. Ik weet niet wat het is, hoe en wat, maar we gaan naar Shift Back. Yes. Collect the hidden bunny heads. Oh. Oh, ik ben ook nog eens eerst in de hele ride. Wauw. Yes, ik zit met Ties in een attractie. Hoop ik. Denk ik. Zit ik met Ties in een attractie? Zit ik met Ties in een attractie? Ja! Yeah! Woe! Woe! Ik zit met Ties in een attractie. Gezellig Ties. Yes! Oeh. Dit is wel echt... Je houdt mij Symbolica vibes. Wauw. Yes. Thank you for all coming. Today I'm testing my new machine. Ooh. It allows to visit my past creations. But don't worry, I keep a close eye on you. Oh. Oh. Oh, we gaan verder. Bunny, bunny. Yes. Pak hem, pak hem, pak hem. Ik heb hem. Wauw. Nog hier. It seems we're now entering an old animation of mine. Ooh. The series live in Roblox. Oh. The series live in Roblox. And now the car. It couldn't get back any worse. Oh nee. Don't worry, he'll find some help. Okay. Thanks. Thanks. Oh. Yes, Kevin. It seemed like another creation appearing. 2 dagen vibe here. Yeah, woo! I think we're now entering an old game. Oh nee. Yes, Kevin. Oh. Like Beware of the Beast. Oh nee, wat voor beest nou weer? Oh. Ties, we hebben u zelf inzetten. Oh nee. They certainly never added a beast to this game. I got a bad feeling. Oh nee. Wee! Ik zit echt in de game. Ik is zelf maar rijden. I'm very sorry about that. Somehow games got a bit mixed up. But anyways, it appears there's now an original theme park Bunnyland. Oh. We zijn in Bunnyland. Wauw. Wat een mooie sterren. Ik ben heel laat moest werken, man. Oh. Roos. Oh. Mr. Prep Park is your appearance we're entering space. Well, I guess that we're in another game. Wow. Ah yes, this one was called the Galaxy Heroes. Wow. Watch out, Titans. Oh. Oh.
Oh, it's directed. Oh, wait, what? Oh, nee. Wee! Oh. Error. Nee! Error, error, error. Oh, nee. Waar zitten wij in? Oh, nee. Nee! Nee! Ja, we zo vandaag gaan we even gaan pretparken, Roos. Ik heb er zin in. Oh. Okay, everyone do not panic. Oh, this may be getting out of hand. Oh. But don't worry, I let Annie. Oh. Ties. Hebben die you trapped for? Oh, wat? Help. Nee. Nee. Oh, ik zit vast. Die is wel vertrouwelijk dynamisch, dat is net goed. Exit. Oh. Er is een exit. Oh, nee. Maar er net in. Niet goed, kom. Ja, er. Oh, denk ik error, error. Nog steeds error. Hoi, Ben. Oh, good, you're all made it out. Ja, gelukkig. It was a bit worried for you. Ja, wel precies mij, jongen. Hè, Knien? The connection really wiped out. Ja. I'm glad you're safe, though. Thanks. Thanks. Thanks, Knien. Thanks. Hopefully next time I have this machine working. Thanks. Thanks for coming. Thanks. No problem. Je is bijna deermaken, maar dankjewel. Dankjewel, hier heb ik echt zin in. Ja? Mike Ruud? Mike Ruud? Mike? Ik wil het attractie, please. Ik vind dat wel leuk. Yeah! Woo! Hoeveel scoren heb ik? Ja, ik heb 750. Ja, ik heb de heegste. Woo! Ik ben heger dan je. Haha. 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 En er weer uit sneeuw. Wauw, wat een mooie merch. Wat een mooie merch. Wat volle merch heb ik. Poep. Oh, employees only. Oh. Sorry. Dit is net mijn plakje. Je mag net wezen. Net maar employees only. Daar is de uitgang. Oh, daar is de uitgang. Ik heb nou de uitgang. Nee, ik wil geen glowstick. Ik wil de uitgang. Waar is de uitgang? Waar is de uitgang? Of is dat gewoon nog steeds de uitgang? Nee, huh? Wat is nou de uitgang dan? Wat is de uitgang? De uitgang is spoorloos. De uitgang... Oh, dit... Ik ben blond, jongens. Daar laat het aan. Is er nog een aura-attractie die we kunnen doen? Nee, dat wie hem? Dat wie hem? Dat wie helaas alle attracties. We hebben wel gestellig staan hier maar een groep of passie vieren. Yeah! Woe! Woe! Gezellig, man. Yeah! Woe! Jongens. Wij gaan naar de volgende game. Wij gaan naar de volgende game, jongens. En dan heb ik even een slokje drinken voor nodig, want het is warm. Jongens, nadat wij dit doen. Ik doe mee, yes! Gezellig, Roos. Na deze. Oh, we kunnen ook naar Heidepark. Heideland. Maar dat gaan we niet doen. We gaan net naar een pretpark weer. We zijn naar pretpark West. Dan gaan wij naar... de Tower of Hell. En wat al zei het. Het is net een leuke tower. Dus wij gaan hem doen. Wij gaan hem doen. Wij gaan hem doen. Ja! Oh, het is nog wel zo'n 40 seconden. Pro Towers. Oh, jongens. Wauw. We hebben nog eigenlijk zo'n 30 seconden. Maar dat maakt het helemaal niks uit. We gaan gewoon beginnen met klimmen. Ik kan zo meestal draad trouwen. Oh, ik moet het springen. We wachten nog even 23 seconden. We wachten nog even. Oh, het is een heel parcours. We wachten hier nog even. Totdat meesken
Totdat meesten klaar binnen. En dan gaan wij naar een ronde in. Gaan wij een nieuwe ronde in. Ja, 8 minuten jongens. Gaan we. Wachten we even tot iedereen een soort van voorbij is, of net. Nee! Dan zeg ik het net. Oh. Ik ben zo goed jongens in parcours skills. Dat wil je hem net weten. Nee, ik... Van, heet niet al. Dat is net mijn bedoeling. Jongens. Nee, ik wie al. Ik wie altijd. Ik wie altijd. Dat zeg je hem toch, dat ik altijd wie. Gaan we. Oh, hier is nog een blokje, dat wist ik net, dat zeg ik net. Oh nee, dus ik het touw of helemaal dan mijn checkpoints. Oh. Ik ben echt net goed in parcours, jongens. Dan kun je hem zien hoe slecht ik ben eigenlijk in parcours. Klaas, oh. Nee! Oh. Nee, ben ik er weer? Nee! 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 Oh. Ben ik weer? Dit is... Oh. Oh. Ik ben dan echt goed in parcours. Maar ik weet nog wel ongeveer hoe die mat. Nee! Oh. Ik moet geen squallenopdracht aan. Succes, Frank. Ik moet een squallenopdracht. Succes. Succes. Oh, nee. Oh, ik ben echt geconcentreerd bezig, jongens. Wacht je even. Zo. Nee! Ik ben echt teleurgesteld in mezelf, jongens. Ik ben echt teleurgesteld in mezelf. Ik kom net hegen dan dat. Ik ben gewoon net goed in Roblox. Ik ben jong... Nee. Ik ben gewoon net goed in Roblox. Stel het punt. Ik ben gewoon net goed in Roblox. Nee, ik sprong. Ik sprong. Ik sprong. Ik sprong. Ik sprong. Als je mij in een pure frustratie wilde zien, dan zie je mij nou letterlijk in pure frustratie. Oké. Ik word pure frustratie. Ik word echt pure frustratie. Ik wil verder komen dan deze blokjes. Echt pure frustratie. Echt pure frustratie. Ik wil graag dit herrie. En het enige wat ik doe is gewoon het herrie, maar pure frustratie. Nee! Oh. Beginnen we helemaal op nee. Oh. Jongens. Je mag op het laatste moment maar springen. Oh, dit ken ik wel. Yes! Nee! Ik zie te fast. Ik zie te fast. Ik zie te fast. Ik zie het heel fast. Nee, ik moest daarheen. Ik moest mijn route volgen die ik al hier. Ik moest mijn route volgen. Dat is het hele probleem. Ik moest mijn
route volgen. En als ik naar mijn route volg, dan gaat het verkeerd. En dat is deze route. Nee! Oh. Dit is echt gewoon pure frustratie. Oké, ja. Yes! Ik ben een keer verder. Ik ben een keer verder. Yes! Nee! Ik ben... Zeg maar blij wees dan ik verder wie. Not. Gewoon not. Gewoon not. Gewoon not. Toch yes? Ik ben verder. Ik ga verder. Maar dat was niet zo. Dus nou weet ik hoe die het. En nou? Daarheen. En nou daar. Woe! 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 Oh! Oh! Oké, jongens. Ik ben ook verder dan de oren keren. Ik mag trots op mezelf wezen. Nee, nee, nee! Oké. Nee, oké. Ik ben zo trots op mezelf dat ik wat verder wie. Maar nee, er. Dit is gewoon weer mijn pure frustratie die er weer is uitmat. Laten we die doen, ja. Jongens, je bent me nou echt zo gefrustreerd. Dat wil je hem net weten. Ik ben zo gefrustreerd. Omdat ik het net hellie. Nee, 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 nee. Oké. Oké. Jongens, begin. Ik ben nou weer even vier als deze. Nee! Oké. Nee, oké. Dit kan ik nog wel redden. Dit vind ik prima, zo'n stukje. Maar net dat ik een hele meters naar beneden val, oké? Dat vind ik net leuk. Nee. Gewoon... Wacht. Oh. Wauw. Jongens. Ik ben verder. Ik ben verder. Ik ben verder. Ik ben verder. Maar ik heb de mensen volle de tijd. Maar dat maakt helemaal niks uit. Ik ben verder, jongens. Ik ben trots op mezelf. Ik ben verder. Oh. Wauw. Ik ben verder. Ik heb nog 10 seconden, maar dat maakt niks uit. Waarom had ik nog heel... Oh. Wie krijgt even 4? No. Oh, dat viel echt net leuk. Oh, dit is... Oh. Oké, jongens. Nee! Nee! Ik moet erin. Zo. Oké, jongens. Wij gaan hier wachten. En dan is het klimmen. En dan sa. En dan poep. Spring. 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 Nee! Oh! Terug op mijn verjaardag. Ik hoop een leuke livestream. Oeh! Leuk, Sanne. Gefeliciteerd. Ik ben gefrustreerd, want het lukt mij net. Ik ben gewoon puur gefrustreerd, omdat het mij net lukt. Nee! Oh. Oh. Het lukt mij gewoon net. Ik ben gewoon net goed in dit speeltje. Dat is het hele probleem. Nee! Waarom hebben we die laatste? Waarom nou weer? Zullen we een story doen? Storytime, jongens. Ik ben net... Nee! We hebben die... We hebben die laatste. We hebben die laatste. We hebben die laatste. Dit is toch onmogelijk, jongens. Nee!
Je bent nooit gefrustreerd, hè? Je bent nooit gefrustreerd. Ja, maar Tower of Hell, ik ben gewoon puur gefrustreerd. Oh, per. Hoe dom meisje dat, by the way? Ben ik er benijd naar? Ben ik echt benijd naar? Hoe meisje dat door? Zullen we ooit dat hier maar checkpoints staan? We beginnen eerst eens even shin. Oh, nee! Nou, flikker ik raar. Nou, donder ik raar. Dat is niet mijn bedoeling. Dat is niet mijn bedoeling. Tros springen, tros springen. Ik ben gefrustreerd. Ik ben gefrustreerd. Ik ben gefrustreerd, jongens. Dat is het hele ding. Ik is shit. Wat is dat? Oh! Nee! Oh! Ja, jongens. Jongens. Waar mag ik heen? Waar mag ik heen? Oh, daar. Dat zeg ik toch net. Dat zag ik toch niet? Purple trees. Ja, hoe moet ik hier nou weer heen? Hè? Hm? Springen? En dan? Hoe moet ik hier nou weer heen? Hoe moet ik daar nou weer heen? Oh, daar. Oh. Ik ben weer blond. Dat is het hele. Ik ben verder. Ik ben verder in heel dit. Nee! Jongens, wij gaan helaas gaan wij stoppen met deze livestream. Helaas zit de tijd er alweer op, jongens. Helaas, helaas, helaas. Helaas, jongens. Ik ben gefrustreerd. Maar dat ben ik helemaal niks uit. Jongens, ik hoop dat je een hele leuke livestream hebt, hoor. En ik hoop dat wij volgende week weer een hele leuke livestream kunnen doen. Dus ik zou zeggen, jongens, dankjewel voor het share naar deze livestream. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik vond het heel leuk trouwens. Vooral het pretpark. Vooral het pretpark. Jongens, ik zou zeggen, abonneer even op Chill. Jou het een like. Kom in de Discord. Dat is echt belangrijk. Kom in de Discord. En dan, ja, zou ik zeggen dat, tot de volgende keer, jongens. Jongens. Doei doei.